Goedendag iedereen aan het busstation van Hulst. Dus het busstation natuurlijk voor de lijnbus of de connectionbus. Ik ga nog even duidelijk tonen waar dat u het ticket van €4 kan aankopen hier. Dus namelijk hier in dit bushok. Je hebt dus hier een QR-code. Je scant die code en automatisch wordt je doorgelinkt naar de website waar dus de ticket van €4 aanwezig is. Men heeft gisteren bevestigd van de provincie dat je nu mag overstappen met dit ticket. Dus dat betekent opnieuw, u betaalt €4. U reist bijvoorbeeld met de bus 10. U stapt over op de bus 20 of u gaat naar Terneuzen Westerschelde-tunnel busstation. U stapt over op de bus 50 naar Middelburg. U betaalt slechts €4. Dus die €4 is geldig tot je eindbestemming. Het is dus 2 uur geldig. Dus je hebt de tijd om over te stappen. Dus het is nu een volledig ander verhaal. Ik zeg, vroeger moest je volgens de regels op de website dat er staat, bij overstap opnieuw €4 betalen. En dat maakte dus dat je soms situaties had dat je direct dan €16 was voor je reis heen en terug. Dus ook de mogelijkheid als je hier toe komt met de bus 10 naar de andere kant van Hulst, ga je met de bus 20. Ook die overstap kan met deze ene ticket van €4. Dus wel een positief nieuws in de goede richting. Natuurlijk niet te vergeten het zwakke punt dat die lijn 10 hier maar aanwezig is tot 18:01. Dus na 18:01 heb je dus die lijn niet meer en rijdt ook niet op zaterdag en zondag. En het verhaal kent iedereen ondertussen. Je moet dan een haltetaxi bestellen 2 uur vooraf. En dan die haltetaxi bijbetalen. Dat is een kleine tarief, maar je moet dus wel 2 uur in de praktijk wachten op die taxi, ofwel hem vooraf inplannen. Dus ook wel niet eenvoudig. Je kan hem niet inplannen om 6 uur, want de laatste bus rijdt. Die mogen alleen maar rijden als er geen bussen meer zijn. Dus vaak is dat dan om 20 uur. Ja, het blijft natuurlijk een mager aanbod, maar ik zeg, we hebben hier nog de lijnbussen. Dus ook te zien op de applicatie via het nummer 205439, de lijnen 22, 42, 43, 7 op 7, heb je hier een lijnbus, dus tarief €1,6 met de lijnkaart. Dus altijd wel interessant, 3 kwartier naar Sint-Niklaas. Zo beste mensen, was hier nog een update aan het busstation van Hulst. Tot de volgende keer.